in Ecuador, tussen de bananenplantages, echt overal kilometers lang bananen. En we moesten stoppen, want er kwam een hele tros bananen, kwam plots over de weg gereden. Het is hier echt super heet, dus we gaan snel terug de bergen in, dat is een beetje cooler. Jongens, wat een gekke werk hier. Kom amper boven. Het is niet normaal. In Peru waren die heuvels tenminste heel lang. En hier zijn ze half zo lang en driedubbel zo steil. Dat is echt verschrikkelijk. En dan hebben we het nog niet eens over die keiwegen gehad. Hé, maar Ecuador is wel mooi hoor.